Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Kijkers, ik heet u van harte welkom. Ik ben momenteel aan de Sapotierstraat. Dit is dus de Sapotierstraat en we zien hier de zijwegen zoals de Cotomisiestraat, de Seringenstraat. Waarom ik hier eigenlijk ben is omdat de straten vreselijk verslechterd zijn. We zien ook heel wat vuil langs de wegen en ook dat dus de straten helemaal onverzorgd zijn. Ze zitten vol met gaten, met kuilen. En al deze straten raken dus vreselijk onder water bij kleine regentijden, ook de grote regentijden, waardoor ook schoolkinderen hier niet voorbij kunnen lopen. We hebben ook vaker opgemerkt dat de mensen die dus niet bekend staan met de straten, vrij normaal rijden, waarbij ze ook niet weten waar de gaten zijn en dus zo hun auto kapot rijden. Kijkers, dit is nog een van de straten, Cotomisiestraat, maar ik wijs u dus de andere straten die nog erger eruit zien. Hier ben ik nu te Resida-straat, is de volgende straat nabij de Cotomisiestraat. We zien dus de vreselijke gaten die zich hier vormen. Ook overal dat hij onder water zit. Dit is ook op het wegdek te vinden. Dus als degene niet weet hoe of hij of zij moet rijden, komt hij sowieso tegenaan deze stenen. Ook heb ik vernomen van de buurtbewoners dat er verstoppingen zijn in de rioleringen, dus het afvoersysteem. En ze zeggen dat zij jaren en jaren te voortduren hebben, regering na regering, met al deze problemen. En de straten worden dus nooit aangepakt. Zoals we zien, de rioleringen zijn dus helemaal dicht. Met zand en ook nog maar onkruid die daar zich bezig is te groeien. Zoals we zien, de afvoersysteem zitten ook vol met petflessen en allerlei rommels. Die dus door de mensen zijn achtergelaten, waardoor ook de straten zich dan het water niet kan wegtrekken. Ook aan de Angalampustraat hebben wij dus de kapotte wegen die een gevaar vormen voor de burgers van Suriname en hun voertuigen. En nabij de Angalampustraat krijgen wij dus een andere straat die ook geen naambord heeft, want het is ook weggeslagen door de mensen. Maar de straten hier zijn dus nog erger. Hier kan je niet makkelijk met je auto rijden, zoals we zien op straat. Groeit er gras. Hier is er een school, de Sri Vishnu school. En de kinderen maken dus gebruik van de straten. En wanneer het onder water ligt, zie je de gaten niet. Waardoor je kan struikelen, kan vallen. Je auto gaat ook vreselijk daaraan. We zien hier dus nog ook wat gaten. Hier totaal gebroken. Meneer Dariel, hoe gaat het met u? Slecht. Waarom? Die straten zijn slecht. Ja, maar hoe lang woon jij hier? Zo. 25 jaar. Oké. En als we kijken naar de straten, sinds u bent opgegroeid ziet u de straten zo slecht dus. Klopt. En Het was eerst een zandweg.
was het al slecht. Nu is het me tegen, is het ook slecht. Oké. En Chan is ook slecht. Ja, we gaan niet over de president praten, maar... Maar ik wil wel over de president. Ja, oké. Maar als we kijken naar de straten... u bent ook naar school geweest in de buurt. Klopt. En hoe heeft u het ervaren wanneer de straten onder water zijn? Vliegen. Moet ik met Larsen naar school gaan, maar gelukkig heb ik dat niet meer. Oké. En ik hoop dat de regering wel wat daaraan doet. Hoop ik ook. Ja, dankjewel. Yes. We zien overal van de straten dat er dus rioleringen zijn, maar de meeste zijn verstopt. Of de meeste zijn, zitten vol met rommels of ook zand, gras, waardoor het water zich niet kan wegtrekken en dus de verzakkingen nog erger en erger worden. Wij filmen dit omdat wij veel klachten hebben gehad van de buurt. Bewoners die zeggen dat zij niet verder kunnen gaan. Zolang je geen treinauto hebt, kun je dus niet voorbij. En dan zit je met een fiets of een andere kleine auto, dan heb je wel een probleem. En kijkers, momenteel zijn wij aan de Seringenstraat. Ook een zijstraat van de Sapotierstraat. Nou, dit is een van de slechtste straten. Het afvoersysteem vol met rommel, met bladeren, flessen. Ook zien wij dus dat het water heel lang hier blijft staan, waardoor hij al gevormd. Dit zijn een van de meest verslechterde straten binnen het scholencomplex van HAVO, Pascalis, Sri Vishnu en Lyceum. En er zijn tal van kinderen die dus van hieruit vertrekken om natuurlijk naar school te gaan. Maar wanneer het regent, zitten de straten onder water en dat kunnen ze helaas niet. Kom je met je auto naar hier, heb je best wel een groot probleem. Omdat één, je banden kunnen boren door deze stenen. En door de verschrikkelijke gaten gaat die onderstel ook daaraan. De hele straat zit vol met verzakkingen en gaten, kuilen, grote kuilen, diepe kuilen. Waardoor dus dit heel onaangenaam wordt voor de buurtbewoners. Ook het afvoersysteem die zit vol zand, waardoor het water niet terug kan. We zijn nu momenteel aan de Torrenia-straat. De Torrenia-straat is natuurlijk, heb je Torrenia-straat van de linkerkant en daar aan de rechterkant. De rechterkant is nog, valt mee. Je kunt nog daar vrij soepel rijden, maar de linkerkant die zit ook vol met overlappingen. Natuurlijk wanneer er kuilen zijn, dan wordt het dus overgelapt met asfalt. Maar naarmate je erover gaat, raakt het weer met het oude, een kuil. Hier kunnen we zien de straat zelf. Brokkelt af met verzakkingen, grazen groeien op de straten. Stenen worden daar gedumpt, portiebakken, petflessen. En het afvoersysteem hier ook is, zit vol met rommel. Dit is hoe de mensen binnen Zorg en Hoop moeten leven. Met straten die dus niet goed zijn, niet toegankelijk zijn. En de mensen klagen dus nu al een tijdje daarover. We hopen dat de nodige instanties dus wel wat aandacht besteden hieraan, aan dit soort problemen. Zodat zij dit ook kunnen oplossen en zodat zij ook, de buurtbewoners ook, vrij met een gerust hart kunnen rijden over alle wegen. Kijkers, ik ben Krishna Lakpat van Kulturu TV en ik wens u een fijne dag verder. Vaderland, Suriname is je vaderland. Mr. Pebble Banger.
Suriname altijd dichtbij, je sapt wat toch? In Meati, Srana. Blijf Suriname, misa fetigi mama Srana. Was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel.